slachtoffertoeslagenaffaire wacht nog op compensatie. En om meer woningen te kunnen bouwen is er ook meer personeel nodig, wat er nu nog niet is. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Er zijn excuses gemaakt. Een kabinet is ervoor opgestapt en alle gedupeerden kregen alvast €30.000 compensatie. Maar ondanks de toezeggingen gaan nog altijd meer dan 100 Zeeuwen gebukt onder de gevolgen van de toeslagenaffaire. En een van hen is Fatima uit Hulst. Door de nasleep verloor ze haar baan en haar huis. En de al toegezegde €30.000 vergoedt maar een klein deel van de schade. Ze wil om privéredenen niet herkenbaar in beeld, maar ze wil wel haar verhaal doen. Want Fatima wil dat iedereen weet wat haar gezin is aangedaan. De basis hadden we niet. En dat neem ik ze enorm kwalijk. Dat kunnen ze niet herstellen met 30.000, met miljoenen kunnen ze dat niet herstellen. En dat is de reden dat ik wil mijn verhaal delen. Als alleenstaande werkende moeder had Fatima recht op kinderopvangtoeslag. Maar in 2013 ging het mis. Ze moest alles in één klap terugbetalen. Ineens krijg ik gewoon brieven dat er zeg maar alle mijn toeslagen worden stopgezet en wordt verrekend. De reden van weet ik nog steeds niet. Dus je weet nog steeds niet wat je eigenlijk nou precies fout had gedaan? Nee. In de ogen van de belasting? Nee. Al die tijd dacht Fatima dat ze het zelf verkeerd had gedaan. Tot in de afgelopen jaren aan het licht kwam dat zij niet de enige was die dit overkwam. Alles en iedereen faalde bij de toeslagenaffaire. Mensen met een dubbele nationaliteit werden extra gecontroleerd. Als het hele systeem heeft gefaald, kan alleen gezamenlijk verantwoordelijkheid worden gedragen. In Zeeland gaat het om meer dan 100 gedupeerden. De meeste komen hier vandaan, de gemeente Vlissingen. En dan zou je denken dat die wetenschap, dat er zoveel anderen zijn die dit ook overkomen is, dat troost biedt voor Fatima. Maar niets is minder waar. Bij mij is dat het verwerken dat ik gedupeerde ben, is moeilijker dan die 9 jaar die ik heb geleefd. Met een moeilijke situatie, maar ik wist niet wie de dader was. Of waarom ik die moeilijke tijden had. Zolang de Belastingdienst niet alle geleden schade vergoedt en weigert om inzage te geven in haar dossier, is het voor Fatima allesbehalve voorbij. Toch probeert ze zo goed en zo kwaad als dat kan haar leven weer op te pakken. Ik heb geleerd om te overleven. En ik wil graag leven. En dat is eigenlijk de doel voor de toekomst op dit moment. Januari is traditiegetrouw een drukke periode voor sportscholen. Het is het moment waarop veel mensen met goede voornemens beginnen met sporten. Maar voor het tweede jaar op rij zijn de sportscholen in deze voor hen cruciale tijd dicht. Gesproken zit je in een maand januari, mensen met goede voornemens, dan zit je toch wel gauw op de 50 aanmeldingen. Dus ja, die lopen we allemaal mis. Dat is echt bizar. Maar goed, ja, we doen er weinig aan, hè. 10 Pond geeft nu online lessen, maar die maken de gemiste inkomsten niet goed. Of we het eindstreep gaan halen, wie zal het zeggen? We weten het niet. We hopen dat heel veel mensen ons trouw blijven. En gelukkig doen ook heel veel mensen dat. Daar zijn we heel dankbaar voor. Maar ja, we wachten het af. Het zal heel erg van de 14 januari afhangen, denk ik ook. Want tot dan zijn de huidige maatregelen van kracht. En in de loop van komende week wordt bekend of de maatregelen worden verlengd of niet. In de afgelopen 10 jaar schommelde het aantal moorden in Zeeland rond de 2 per jaar. 2021 viel iets hoger uit met 3 moordzaken. Michelle van de Velde uit Oostburg, Henk Sijsau uit Biggekerke en Rogentli uit Rosaria uit Barendrecht zijn daarbij de slachtoffers. Op 13 september werd de 67-jarige Henk Sijsau uit Biggekerke om het leven gebracht bij Theta in het Hofje aan de Noordweg. De politie pakte zijn schoonzoon op voor de moord. Aanleiding van het geweldsincident ligt in de relationele sfeer. Een paar dagen na de moord in Biggekerke werd de 23-jarige Rogentli Rosaria uit Barendrecht doodgevonden in een brandgang in Vlissingen. Hij blijkt door vuurwapengeweld om het leven gekomen. De moord die vorig jaar wekenlang het nieuws beheerste was die op Michelle van de Velde uit Oostburg. Ruim een jaar geleden verdween ze spoorloos. En in februari werd haar lichaam in delen teruggevonden in het water bij retranchement. Rond 15 december is ze vermist geraakt. Als moeder heb je heel snel door dat het gewoon echt heel erg mis is. En ja, dan is je kind van het een op het andere moment verdwenen, krijg je geen contact meer. En
Dus daar word je gek van. Je bent een beetje verloren. Je weet eigenlijk niet goed in zo'n situatie waar je het eerst moet doen. Dus je slaat maar wat om je heen en je doet maar wat. En we zijn vooral bezig geweest, denk ik, om de politie ervan overtuigen van ja, hier is iets niet in orde. Want zomaar verdwijnen past niet bij Ischelle. Begin januari benadert de stichting Signy Zoekhonden de familie dat ze willen helpen om Ischelle te vinden. Na vele zoekacties wordt ze half februari in delen gevonden in het water bij Retrangement. Ik zat zelf bij de laatste zoekactie in het bootje van het zoekhondenteam. En dat was een heel rare ervaring natuurlijk. Er misten nog delen en die hebben we dan gevonden. En dan op dat moment overheerst een opluchting. Dan heb je een soort van opluchting omdat je weet van oké, we hebben ze compleet, we kunnen nu echt afscheid nemen. En dat is heel stom dat je dit als moeder zegt, maar dan is het een soort euforie. Dat je kind compleet is op deze manier. En dat is bizar. Op 27 maart is de uitvaart van Ischelle. Veel mensen brengen haar een laatste groet. Dit jaar zal de rechtszaak gaan spelen. Maar van echte gerechtigheid is voor de ouders van Ischelle geen sprake. Wat is gerechtigheid? Wat voor gerechtigheid staat hier tegenover? Hetgene wat er gebeurd is. Ik zie daar weinig gerechtigheid. Is die persoon voor levenslang? 25 jaar, 20 jaar, 30 jaar? Wat is genoeg? Voor mij is het belangrijk dat die persoon inziet wat ze heeft gedaan. Hoewel de levens van de ouders van Ischelle nooit meer hetzelfde zullen worden, zijn er lichtpuntjes die het de moeite waard maken. Mijn kleinzoon, die wordt 10 maanden volgende maand, dat is Jax. En die heb ik iedere week, mag ik een dagje oppassen. En dat is een geweldig kind. En als hij me ziet, dan lacht hij van oor tot oor. En dat zijn dingetjes waar je echt wel energie uit put. We hebben een zoontje rondlopen van 4 jaar. Nou, die hou je wel lekker bezig. Die heeft ons er ook wel heel erg hard doorheen getrokken. Je moet verder, hè? Je hebt geen keuze. Hè? Waar in het begin het schuldgevoel aanwezig was van, ja, als je een keer lachte, dat is een beetje aan het afnemen. En dan zie je ook alweer dat er ruimte komt voor positieve dingen. En de rechtszaak tegen de verdachte die vastzit voor de moord op Ischelle gaat volgende maand verder met een tussentijdse zitting. En in het voorjaar start dan de inhoudelijke behandeling van de zaak. De SP en de Boer-Burgerbeweging in de Tweede Kamer willen dat de Westerschelde-tunnel toch al in 2025 tolvrij wordt. Na gesprekken tussen de provincie Zeeland en de minister leek dat ook te gebeuren. Maar in het nieuwe coalitieakkoord wordt pas over 2030 gesproken. SP en BBB willen nu van de minister weten of dat echt niet sneller kan. Verder vinden ze dat kiezen voor 2030 een nieuwe deuk slaat in het broze vertrouwen tussen de Rijksoverheid en de provincie. Het kabinet heeft grootse plannen wat betreft de woningbouw. In het coalitieakkoord staat dat ze jaarlijks 100.000 woningen uit de grond willen stampen. Zeeuwse bouwbedrijven zetten hier zo hun vraagtekens bij. Want er is een tekort aan bouwmateriaal en bovendien zijn goede bouwvakkers schaars. Want de sector kampt met vergrijzing. Ja, gebrek aan vakkennis, uittredende vakkennis die als je niet oppast kwijtraakt. Dus de know-how op de bouw, waar blijft die? Inmiddels neemt het aantal leerlingen bij de bouwopleidingen wel toe. Joey Prinsen is er toevallig ingerold en het bevalt hem goed. Mijn huidige leermeester is een keer 2 weken mee mocht lopen, vorig jaar. En ik dacht van ja, ik vind dit toch eigenlijk best wel heel erg leuk eigenlijk. Ik begin maar een opleiding hier zo aan. En zodoende ben ik hier nou een jaar mee bezig. Voordat studenten als Joey eenmaal klaargestoomd zijn om te werken, zijn ze minstens 4 jaar verder. Vandaar dat bouwbedrijf Cambier momenteel ook opdrachten moet weigeren. Dus dat betekent inderdaad dat ik opdrachtgevers teleur moet stellen. Ik moet aangeven, ja, beste meneer en mevrouw, u moet een half jaar of misschien wel een jaar wachten voordat wij u kunnen helpen. Het probleem zit hem overigens niet alleen in de schaarste aan personeel.
De overheid kan het bouwproces van huizen wel willen versnellen, maar door de huidige wetgeving is dat lastig. Als het gaat over bestemmingsplannen gaat daar bijvoorbeeld jaren overheen. En die bepalen een tempo dat niet eens versneld kan worden, omdat er wettelijke regels aan vastzitten. Als er dan eenmaal gebouwd mag worden, dan heeft de sector ook nog eens te maken met een schaarste aan grondstoffen. Dan praat je over hout, maar je praat bijvoorbeeld ook over chips die in onderdelen zitten van installatietechnische zaken. Dat vormt best wel een probleem. Maar wellicht een nog grotere uitdaging is dat de prijzen enorm stijgen. Die zijn al gestegen. De afgelopen 2 jaar denk ik elk jaar met 10%. Dus we zijn gewoon 20% duurder geworden. En dat maakt op een gegeven moment de woning onbetaalbaar. En dat is wel een hele grote zorg. Zeker omdat het voor starters al zo lastig is om aan een woning te komen. Ondanks alle problemen is Van Sabbe toch optimistisch over de bouw van 100.000 woningen per jaar. Als je de handen ineens slaat, dus overheid, bedrijven, maar ook zeg maar het onderwijs, dan kunnen we heel ver komen. Dus laten we in ieder geval die handschoen oppakken. Meeuwen aan de Zeeuwse kust. We kijken er normaal gesproken niet van op. Maar de laatste week zijn er wel opvallend veel meeuwen te vinden aan het water. Zoals hier aan de boulevard in Vlissingen. Veel meeuwen zitten in de winter in het binnenland. Die zitten daar gewoon in graslanden. Als dat koud wordt en bevriest, dan kunnen ze daar geen wormen meer eten. Dus dan komen ze naar de kust toe. En tegelijkertijd blijkt er, voor de Walcherse kust in ieder geval, een enorme hoeveelheid voedsel aanwezig te zijn. En dat houdt die meeuwen ook hier. Dus vogelliefhebbers konden hun hart ophalen? Tenminste, wat we de afgelopen dagen geteld hebben, tenminste 10 verschillende soorten. Waarbij een aantal soorten echt heel algemeen in Nederland broeden. Kokmeeuwen, zilvermeeuwen heel veel. Ook al komen ze dan van elders, maar dat is wel dezelfde soort. Met een beetje fatsoenlijk vogelboek, verrekijkertje, dan kom je er wel uit. Dan haal je ze er gewoon tussenuit. Tatoeëerders mogen vanaf deze week hun groene en blauwe inkt niet meer gebruiken. In deze inkt zitten bepaalde stoffen die kankerverwekkend kunnen zijn. Maar wat nou als je net voor de lockdown een tattoo hebt laten zetten die na de lockdown ingekleurd zou worden? Het overkwam William Mange uit Vlissingen. Hier is het allemaal gekleurd. Dan heb je hier de hele set dat nog niet gekleurd is. Dus dat is wel een beetje jammer. William loopt voorlopig dus rond met een tattoo die niet af is. Nu is de ene helft wel gekleurd en de andere kant niet. En ook nog eens de kleur die ik wil, mag niet meer. Dat is best klote. Niet alleen Zeeuwen met onaffe tattoos zijn de dupe, ook tatoeëerders zijn niet blij met het inktverbod. Ze maken zich zorgen. Het is echt wel een probleem, want wat je nu gaat krijgen is dat mensen naar thuistatoeëerders gaan. Die werken dus met niet goedgekeurde inkten, die werken niet hygiënisch. Er is natuurlijk gewoon geen controle op. Wil je dat? Hè? Wil je dat mensen toch weer underground gaan werken en dat je dus helemaal niet meer ziet wat er nou eigenlijk aan de hand is en wat er wordt gebruikt? En fabrikanten zijn druk bezig met het produceren van nieuwe en veilige inkt. Maar wanneer die op de markt komt, is nog niet duidelijk. In Vrouwenpolder en Nieuwvliet blijkt behoorlijke schade te zijn ontstaan door de hoge waterstanden. In Vrouwenpolder is het meeste zand weggeslagen. Ook een aantal betonnen platen is weggezakt, omdat het zand daar nu weg is. Ook op enkele plaatsen bij Nieuwvliet zijn delen van de duinen weggeslagen. Het water bereikte voor de Zeeuwse kust een stand van 3,40 meter boven NAP, wat van tevoren ook werd verwacht. Het was springtij en er stond een harde wind, windkracht 6 tot 7. Het waterschap hield de waterstanden extra in de gaten. Over het herstel van de schade wordt overlegd tussen het waterschap en de betrokken gemeentes Veren en Sluis. Sviatlana Tsikhanouskaya krijgt de Internationale For Freedoms Award. Deze en de andere For Freedoms Awards worden 21 april uitgereikt in Middelburg, zoals dat om de 2 jaar gebeurt. Tsikhanouskaya is leider van het vreedzame verzet tegen het regime in haar land, Wit-Rusland. Ze leeft in ballingschap in Litouwen en wordt door velen erkend als de winnaar van de presidentsverkiezingen in Wit-Rusland, augustus vorig jaar. Tegen de man die in de zomer van 2020 in Middelburg de 21-jarige kerstband neerschoot, is 12 jaar cel geëist door het Openbaar Ministerie. Volgens de OM is de man schuldig aan poging tot doodslag en verboden wapenbezit. Straks meer over de zaak, maar eerst even een korte terugblik. Het is 26 augustus 2020 als het vreselijk misgaat in Middelburg. De dan 21-jarige Kesban wordt in haar huis in haar hoofd geschoten. De nu 28-jarige Domburger die verdacht wordt van het schietincident wordt bij de woning aangehouden. Hij zit sindsdien vast. De verdachte heeft tot aan vandaag volgehouden dat zijn wapen per ongeluk afging tijdens het schoonmaken ervan. Kesban lag na de schietpartij 2 maanden in coma. Sinds ze is ontwaakt werkt ze aan haar revalidatie.
En tijdens de zitting lazen Kesban en haar familie een slachtofferverklaring voor, waarin ze zich ook direct richten tot de verdachte. De verdediging van de verdachte zegt dat het wel een noodlottig ongeval was en pleitte voor een straf die gelijk staat aan het voorarrest van de verdachte. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. Erfgoedvereniging Heemschut vreest voor het verdwijnen van maritiem erfgoed, nu de HZ het rechtergebouw van de voormalige zeevaartschool in Vlissingen wil verkopen. Ik ben bang dat het gebouw gesloopt wordt, terwijl de architectuur, ook al is die bescheiden, de moeite waard is om te behouden. En het is het oudste gedeelte van de zeevaartschool. Het hoofdgebouw van de zeevaartschool is rijksmonument en daardoor beschermd. Maar Heemschut Zeeland is bang dat dit pand weggedrukt zal worden als het oude werkplaatsgebouw na de verkoop gesloopt wordt en er hoogbouw voor in de plaats zou komen. En dan staat het in de schaduw, terwijl het juist verdient om in de schijnwerpers te staan. De erfgoedvereniging hoopt dan ook dat de gemeente Vlissingen het oude werkplaatsgebouw alsnog op de monumentenlijst zet. Dan is het niet zo makkelijk om daar een sloopvergunning voor af te geven, want je sloopt je eigen monumenten niet. En wie dat wil, kan vanaf maandag zonder afspraak een boosterprik halen in Goes, Middelburg, Vlissingen en Zierikzee. De boosterprikken zonder afspraak kunnen worden gehaald tijdens kantooruren, dus van 9 uur 's morgens tot 5 uur 's middags. En op alle andere Zeeuwse priklocaties, zoals in Domburg, Terneuzen en Tolen, blijft een afspraak verplicht voor een boosterprik. En zo zijn we weer aan het einde van Zeeland de Week. Nog een fijne avond en tot morgen.